Tom, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de Colonie-staat. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Baranagasan, dit is ook Amsterdam. Amsterdam vanuit de hoogte. En dan zie je hoe de stad gebouwd is, zo'n beetje. Net waren we op de Dappermarkt en nu doen we een stukje, centrum. Daar heb je het Centraal Station van achter. En dat is Amsterdam. Amsterdam, een stad wat je zeker gezien moet hebben als je in Nederland bent. Het is hoog. Je moet geen hoogtevrees hebben als je hier staat. Alles is van glas. Het is gewoon van glas hier, mensen. Je kan gewoon naar buiten kijken. En daar kan je de boten nemen om lekker te gaan varen. Je betaalt iets en ze brengen je thuis. Net als je de bus op pakken, pak je ook een boot. Dat is de achterkant van Centraal Station Amsterdam. Ja, mensen, je ziet het. Hier kan je... Dit is de hoogte. We staan boven en je kan naar beneden kijken. Een stukje glas en dan kan je naar beneden kijken. Het lijkt wel alsof het een scheur heeft. Ja, mensen. Oh. Ja, mensen, dit is Amsterdam. Prachtig. Heel mooi om naar te kijken. Daar heb je de trein. De trein die gaat langs. Amsterdam, echt prachtige stad. Heel mooi, mensen, heel mooi, prachtig gewoon. Je ziet dat ze echt heel veel geld hierin hebben gestopt. Miljarden. Kubawa Kondre die ziet. Ja, niet ver van de Dappermarkt. Ongeveer een kwartiertje rijden en dan ben je hier. Dit is gewoon een toren, daar ga je op. En dan kan je nog even genieten en kijken. We lopen de andere kant op. Ja, mensen, je ziet het. Amsterdam. Prachtig gewoon. We weten allemaal dat er heel veel water is. Dijken. Nederland bestaat ook uit heel veel dijken. Het water kan soms heel hoog zijn. Maar ze weten hiermee om te gaan dat het water nooit hier overkomt. Overstromen kennen ze hier nog niet. Heb ik daar althans niet meegemaakt hier. Door de waterkering en alles weten ze het water zodanig te regelen dat het nooit over de stoep komt. Van Nederland. Andere steden zijn ook zo prachtig. Maar je ziet dat er heel veel geld hierin is gestopt op Amsterdam, een stad met, een wereldstad. Hoor ik iemand schreeuwen daar op de achtergrond. Ja, een wereldstad. En dan heb je Rotterdam ook geweldig.
Dus je kan rondom lopen, rondom. Dat is allemaal van glas gemaakt. Er is een restaurant in het midden. En dan loop je en dan kijk je en dan zie je hoe ze het allemaal gemaakt hebben, gebouwd hebben. Ja, dit is het gebouw. Hier zie je het gebouw in het klein. Ja. Dit is het gebouw waar we nu dus zijn, hè? In het klein gemaakt schaal. En hier heb je een schommel nog op de top. Hier zie je een schommel. Hier kan je aan zitten. En dan ga je schommelen, dan kom je over het randje. En dat gaan we zo meteen even bekijken daarboven. Ja? Ja mensen, je ziet het allemaal hier in Amsterdam. Hallo, Cultuur TV speciaal voor jou hier in Amsterdam. Is om respect voor te hebben, toch? Of niet? De architect, noem maar op, die hier aan hebben meegewerkt. Je moet het in je hebben om dit te kunnen doen. Je moet het kennen. Heerlijk om dit zo te zien. Mensen die wonen aan de overkant hebben een klein balkonnetje. Ziet de meneer daar kleren ophangen. Hier kan je het zien, hè? Hij is bezig de kleding op te hangen. Daar in zijn huisje. Daar aan de overkant. Dus daar wonen er mensen. Ja mensen, je zit het lekker schommelen hier. Lekker van een hoog gebouw. En naar buiten. Je ziet het, de mensen zijn heel hoog. En ze schommelen, dan ben je even buiten het gebouw. En kan je genieten van de hoogte. Al schommelend. Wat een hoogte. Je moet geen hoogtevrees hebben, denk ik, als je hier loopt. Geen hoogtevrees hebben als je hier loopt. Ja, hier kan je alles zien wat Amsterdam te bieden heeft. Het Johan Cruijff Arena. Ja, Almere. Ja, die naar beneden te kijken zo'n beetje. Eng. Ja mensen, je ziet dat voor een paar eurotjes en dan mag je lekker op de schommel en dan ga je even lekker schommelen boven het gebouw, buiten het gebouw en dat is bijzonder eng. Dus kijk, adrenaline. Wambari Teana, Wogo luku na Cultuur TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws.
Culturo nyusu, paste vastratis resbuntu, unde boniu, sadef arkinaniu. Culturo nyusu, paste vastratis resbuntu, Suriname zo een heerlijk land, maar kodepji eerlijk wan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of innings, dambotaki on the right place, different colors, one stage, go go go, be alo vegro, be wela fu antai gesta kaigo. Asawe beti mama ba, ale. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan.